komt voor eerst geen referendum over de naam van de fusiegemeente de Frieske Marne. Dat had man dit jong duidelijk doet de Rieën praten over het uitstel van de stichting Vrienden van de Friese Meren om op een nijde stem over de gemeentenaam. Alle oppositiepartijen, uit zijn de ChristenUnie, binnen vaststander van een nij referendum. De coalitiepartijen, FNP en CDA, willen het net. Een cold case team van de politie in Den Haag heeft het mysterie van een ongespeelde skonk op Schilge in juli 1986 oplost. Met hulp van DNA-onderzoek toch blijkt dat het om de skonk gaat van een 44-jarige man uit Den Haag die in 1986 was vermist op Jongwaard. Eind vorig jaar nam een familielid van de vermiste man contact op met de politie. Hij stier DNA-materiaal aan, dat kwam urine met het lichaamsdeel dat ongespeeld weer op Schilge. Eine Kroos kan heel goed zingen als veevoer en zelfs als eten van meesken. Dat is van de woensdag op een symposium over het onderwerp in Ljouwert. In Eine Kroos zit een protte eiwit, volle meer gelijk zoals in soja. Een oorvoordeel van zaakkundigen is dat Eine Kroos het snelst groeiende plantje in de wereld is. Joen en vannacht is nog een bui, dan klaart het op. Het wordt 6 graden en er zit een krachtige westenwind. Morgen een soort bewolking, er is rein, middags liet de zinnen nog even sjen. Het wordt morgen een graad 12.